je wel het wut van? Waar is de wutvierder? Ik zei, waar is de wutvierder? Die man daar. Ja, was het daar even wezen? Ja. We beginnen gewoon bij die. Want de meesten die vooruit wiezen, die moeten we zelf rennen. Wat wist dan dan? Ja, dat is juist. Ik zag een BM om. Ja? Ja. Die eigen BM? Nee, Van waar is de BM? van die man daar en die vrouw. En die kerst nog? Jawel, Ja? jawel. Wat ben je van die? Die squanouders. Ah, sure. Dus wel voor het goede doel. Ja, ja. Zeker. Is het een beetje goed meisje? Ja, tuurlijk. En ben je wat tevreden met de squasson? Altijd. Ja? Ja, ja. Want hij zei dat je hem wel goed kennen, maar is dat wel zo? Ja, zeker. Ja. Ja? Hij trouwt met de dochter, hè? Ja, dat zei niks natuurlijk. Nee. Nee, maar hij had al een heel bos komen zagen, dus daar vertrouw ik wel op. Dat komt wel goed. Dus, nee, ja, dat... Nou, de eerste 12 is hier al, dus dat is mooi gang, toch? Er is nog niks kapot. Nou, dat zei hij al. Ik ga wel... Hij hier wel een snipper aan, hij zei dan ben de laatste takken erop wat kwijt. De verst? Ja, gaat er wel van. Even weer om. Hij zit voor de volle ook. En dan gaan we door de tuin, hè? Het laatste spel, jongen, dat is al rot door, dan is het te ver. Dan ben je vaker even met je man als familie aan het werk? Ja, zeker, ja. Vooral met werk wat je, nou ja, met z'n allen nemen de aanmaten. En dan, nou, dan komen we even bij elkaar. Gezellig. Dat is dan mooi het kennen, hoor. De ene helpt de oren en zij helpen elkaar er al heel wat. Je helpen de squash wel lekker eens even? Ja, ja, ja. Nou ja, goed. Ik werk wat ouder, dus zo vaak is dat ik net meer. Maar daar mag ik een beetje mag ik wel wat rekening mee houden. Maar ja, van dit gaat aan dat wat. Nou, succes nog maar even. Ja, dank je. Beste! Jo, hoi.